Ja, tuurlijk. Dat is weer te merken. We mogen beginnen met de volgende ronde tafelen. Ja. Ik begrijp hier niks meer. Nee, nimmer duur, nee. Ik weet niet wat hij is. Boerenzaal en Postehal tafelen nu voor plaats 3 op en 4. We zijn op de bos met shit. Heerlijk dat een rode Limburg dat in de race deze is een week op. Los gewoon. Allemaal de hoed. Dat week het gemist, dat betekent. Week het gemist. Je mag dat kunnen. Dat mogen we echt helemaal niet missen. Maar goed, dat wil er ook wel niet. Dat ook wel. Dankjewel. Deze bereiding Mama en papa zijn weer aanwezig. Ja, dadelijk op de platte karren ben ik waarschijnlijk de tent naar binnen en Ja, inderdaad. Joh. Wim had dat gedaan. Wie wat zijn oorlens is dat van dit? Grubbevaart heb ik de eerste keer geschoten. Dus dat is al heel get jaar geleden. Hey, Ja. je gang bij die maten staan. Had ze hem gewonnen? Ja, dank u. Prima, dank u. Had ze dat vanmorgen gedacht, wat dacht ze wie zijn trainer kwam? Met zoveel deelnemers, nee, dat hadden we zeker net gedacht. Nee. En de zakdoek, daar heb ik vandaag heel dik met zijn vrieven. Ja. Is dat een geluk zakdoek geworden? Leuk van waar, ja. Ja. Super,
Maar dat is net nog sterker vandaag. Even natuurlijk genieten van de overwinning. We zijn ooit in Bocholt smeren geworden. Maar er wordt zeker één plaats voor zo'n moment meer. Nee, de tronen zeker niet voor niets. Ook in de shutter. Ook in de shutter. Zo'n tronen van geluk. Ja, dit is geweldig. Die lang zit hij met die shot 3 en dit is toch het hoogtepunt. Die mensen zitten om de zenuwen in bedwang te houden op het net. Proficiat met het winnen van de NUM. Volgend jaar moeten we daar nog meer toe. Ja, wat is dat nu voor een gevoel? Ja, heel graag gevoel. Dat is een beetje dubbel allemaal. Maar ik ben echt van het onzeker. Wat maakt het dubbel? Weet ik niet. Ik ga even onzeker. Ja, eigenlijk helemaal door de emotie nu even opwelden. Ja, maar ik ging heel snel voor de krijg. Heel veel felicitaties heb je net proficiat ook voor het winnen. Wat is dat voor een gevoel? Heel geweldig. Ja, mooi. Ja, heel mooi. Lang op voorbereid of toch helemaal zo onverwacht? Eigenlijk een beetje onverwacht begeisterd. En de steester en dat Duitse dan ook. En dan komt ze de volgende week door en met welk gevoel komt ze dan hier naartoe? Zo ver mogelijk komen. En dat is meer als gelukt, hè? En dan heel goed gelukt. Ja, het volgend jaar. Hey Harry, nog 29 jaar hè? Bam! Proficiat, hè? Harry. Proficiat. Hè? Volgend jaar de NUM, nog meelijk. Groot feest. De nummer voor dadelijk. En dan werd het groot feest volgend jaar. Dat hopen we. Ja, dat doen we. Ja, ook een van de shutters. Hè? Ook een van de shutters, juist. Nee, maar paraplu man. Je moet de paraplu man, maar dat is met dit weer net zo belangrijk, hè? Ja, zoals die moeten de deurtje erbij. Ja. Maar dat heeft goed geholpen in ieder geval. Ja, ik ken de shutters. Hey. Van harte, hè? Dankjewel. Welkom, hè? Dankjewel. Ja, meteen een nieuwe taak erbij, dus... Precies. Nee, hartstikke mooi. En ze hadden me al zo gezegd voor gewaarschuwd. Ja, maar wat dat betreft is dit, kan het niet mooier beginnen. Nee, daarom inderdaad. En, ik weet, er is heel veel energie in de gemeenschap. Veel saamhorigheid. Dus ook in Roerdalen kunnen wij dit gewoon voor elkaar krijgen. En we gaan er voor de volle 1000% voor. En ik weet zeker dat het volgend jaar een succes wordt. En nieuw burgemeester, nieuwe land, dus op dat gebied. We zien eruit elkaar meelijk terug te zien. Dus. Ja, zeker weten. We beginnen vanavond met een geweldige ontvangst. Ga helemaal goed komen. Dankjewel. Proficiat nog. Dankjewel. Ja, u was straks al heel enthousiast hè, toen de burgemeesters bij de federatie geroepen werden. Van, dat was een volmondig ja. En nu staat hier een burgemeester toch met een brede glimlach. Nog steeds dat volmondig ja? Ja, absoluut. Natuurlijk deed ik er straks al met een beetje bluff van wij gaan het gewoon organiseren. Alsof ik een glazen bol had. Maar ik moet zeggen, de spanning die vanmorgen te voelen was, de focus, de positiviteit bij iedereen van de schutterijen bij ons uit de gemeente, die was zo enorm dat het eigenlijk al bijna niet meer mis kon gaan. Maar dat is achteraf makkelijker praten in deze situatie. Maar ik ben enorm trots en eigenlijk kan ik niet mooier beginnen. En gaan we het komend jaar gewoon een hele mooie organisatie wegzetten. Samen met de schutterijen bij ons uit de gemeente. Samen in Meelijk. En ik weet zeker dat het ook volgend jaar een succes wordt. Net zo'n succes als hier in Heidhuizen. Ja. Nou heb ik ergens een artikel gezien of gelezen. Ik weet niet meer waar. Maar daar was deze burgemeester aan het schieten in Meelijk. Nee, in Odiliënberg. In Odiliënberg. In Odiliënberg heb ik afgelopen donderdag geschoten. En de eerste was wel raak. Maar stiekem eigenlijk het verkeerde bolletje. Maar daar heb ik mijn reden voor. Maar nee, dus bij mij gaat het al. Of het bloed, het zit er al. Ik ben wel besmet. Ja, laat ik het zo zeggen. En na vandaag is dat natuurlijk helemaal enorm. Dus er zal een mooie taak op ons te wachten. En ik weet zeker dat wij die met z'n allen op gaan pakken. En dat wij het ook net zoals hier in Heidhuizen kunnen regelen. Ja. Nou, tot slot nog één vraag. Hoe hebt u nu die laatste 3-4 minuten beleefd? Op mijn horloge geeft u mij hartslag aan. En die steeg behoorlijk. Ik durfde eigenlijk bijna niet te kijken. Maar de spanning was enorm. En het was ook om te snijden. Ja, dan die ontlading is zo mooi. En dan zie je iedereen staan juichen. En het is ook al zo lang geleden dat er iemand bij ons uit de gemeente gewonnen had.
En dan is het alleen maar prachtig. Ja, nee, dit is gewoon kippenvel. Ja. Nou, succes met de voortgang. Ja, En we zien het volgend jaar in Melick. Kom helemaal goed. Dankjewel. Geweldig om dat te winnen. Jazeker. dan- Jazeker. En dan ook nog als shutter. Ja. Ja. Maar we hebben het met de hele zestal gedaan. Hè. Ja. Dan steeds zo onder die bomen, dan ligt het geweer, of de buks moet ik eigenlijk zeggen, hè. Die ligt dan op je shower. Dan gaan de ogen omhoog. En dan? Dan kijkt ze en dan gaat ze goed staan en kijkt ze weer. En dan kruidt ze voor en dan kijkt ze weer. En dan holt ze de trekker over. Wat is kruidsevuur? De het twee... Ja, wat een vraag, hè. Als ze net hebt gewonnen, we vreugd dat nu ook. Hè. Er zit een kruier aan en daar holt ze eerst over. En dan bij de tweede, dan verleert er de kogel. De kogel, het geweer. En nu wordt het feest vieren, hè. Ook in de gemeente, denk ik. Jazeker, jazeker. Echt feesten. Had je dit wel zo'n beetje verwacht toen je vanmorgen hier naartoe komt? Nou, het waren nog 34 shutterieën waar ze met begint. En het geit wie het geit dan, hè. Ja, en het ging voor Melick dit jaar heel goed. Het ging ons heel goed. Ja, feesten nog en vooral veel plezier. Ja, dankjewel, hè. Dankjewel. Geniet ervan, man. Ik zocht ik straks op dat bankje zitten. Ik denk, daar zwit 100.000 pintjes. Ja, zeker. Die laatste run, dat was wel even pittig, ja, zeker. Ik stond onder de bugs en ik ben mijn shirt aan en het leek me maar lekker. En toen hoor ik, en eigenlijk mocht dat niet, maar ik hoor dat buikje missen op dat moment. En dan weet ze, dan is het die rondje afmaken met die 6 shutters. Toen was ze al 2 weken thuis en dan komt dat goed. Holt ik dat dan ook de concentratie als je dat omgevingsgeluid hoort? Ah, dat is moeilijk te zeggen. Ik heb dit nog nooit zo ervaren. Dus ja, dat is natuurlijk wel zeker wel een beetje zenuwachtig, absoluut. En gewoon die ding doen. Rustig blijven, concentreren, even rustig afkijken, die punt pakken, mooi netjes centreren en dan laat maar komen. Ja, maar dat zeggen al die shutters, hè. Gewoon die ding doen, kijken, bulken, shitten. Maar dat is toch niet altijd zo gemakkelijk? Maar we zijn ook gewoon nuchtere lui, hè. We zijn allemaal maar gewoon mensen. En dit is iets, tuurlijk, een gedeelte oefening en materiaal. Maar ook natuurlijk wel heel veel geluk hebben. En ik denk dat het geluk vandaag aan onze zijde is geweest. En dan denk ik dat we er maar een heel schoon feestje van gaan maken. Maar dat maakt de prestatie niet minder groot, hè? Absoluut niet. Zeker niet. Nou, maak er nog een fijn feest van, want dat zal ongetwijfeld ook straks in Melick gebeuren. Dat gaan we zeker doen. Dankjewel. Goed zo, jongens.
er zeker niet minder om. En uw gezelligheid en sfeer ook niet. En dat betekent dat wij onze spreuk denk ik meer en zwaarder kunnen maken. Want alleen een fantastisch OLS, dat maakt ze samen aan hem. En ik wil heel graag u, zestal van Meerlijk, feliciteren met deze fantastische prijs. We hadden het er straks over wie te gek het was om vorig jaar op deze plaats te staan. En wat voor een heftig, maar fantastisch jaar we hebben gehad. We wensen u alle succes bij het organiseren van het OLS en heel veel plezier aan het. Dat ik, de secretaris van het OLS-feest, ga vragen om de felbegeerde wisseltrofee de NUM te overhandigen aan de Schutte van Meerlijk. Ja, er is van de Polonaise gevormd. San Andreas vrij voor één liedje. En ik hoop nou vragen aan het federatiebestuur en het zestal te feliciteren. Oh jongens, dat doen we nog een paar keer vandaag. Hier op de Mega OLS. Heetse dakje. Ja, wie zou zeggen, zo lekker. Ik zal mijn muziek even aan de randje houden. Nou, zo te zien. Mag ik gewoon een muziek draaien? Gewoon een beetje een feestje vieren.
Proficiat.